Hallo, we gaan die roulette doen. En dit is Sanfree. Zijn voor games. Alicia Kaasbergen. Deze Ja, rijdt ik laat Kluivert. Oké, wij zijn zussen, we zijn een beetje vrienden, wij zijn niet. We gaan die roulette doen. En je mag niet drinken en wie verliest dan ja. En we hebben geen water. Not. Natas. En we moeten Eerst gaat tegelijk. Sanfree eten. Nee, tegelijk. Iedereen moet eten pakken. Iedereen moet eten pakken. Je kan weer eten. Dan krijg je 3, 2, 1. kaas en peper. Kaas. Wat heb jij? Kaas en peper. Wat heb jij? Kaas en peper. Kaas. Jij? Kaas en peper. Ik heb alleen kaas. Tweede ronde. Oh. Oké, zijn even eten zoals jullie zien. Hij doet een beetje episch. Ja, hij is een beetje... Raar. Dat is peper. Oké, 3, Maar ja, 2, 1. Maar hij is wel in mijn mond. Kaas. Wel een beetje peper, man. Ik was Oeh. Ik proef alleen kaas. Doe dit thuis niet na, alsjeblieft. Wat dan voor vraag? Oh mijn god, dit is sowieso peper. Kijk hier. Jij de ronde. De ronde 3. Mensen, kijk hoe peper deze is. 3, 2, 1. Mensen, het is kaas. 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 Vind op een broodje. Ronde. Poel op, kaas. Ronde 4. Proef ik het. Ik heb lekkere kalane. Gewoon kleiner. Oh, bijna. Dat is van mensen op mijn mond. 3, 2, 1. Kaas. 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 Deze heb je heet. Doe kaas. Oké. Ronde 5. Wacht, deze nog. Jongens, dit is sowieso heel tof. Kijk jullie. Even kijken hier. Hij doet erop, man. Kijk hier mensen. Er is al peper erop. 3, 2, 1. Kaas. Kaas of peper, jullie? Kaas. Lucky. Oké. God bless you. Wie gaat er eens eerst zijn? We gaan tot en met 10. We zijn nu bij ronde 6. En 1. 3, 2, 1. Kaas. Half peper, half kaas. Ronde 7. Ik heb nog een knode. Ik heb zo'n pipi. Wow. 3, 2, 2, 1. 1. Kaas. Kaas. Cheese. En blakken, man. Ronde 8. Ronde 8. Hij wil al langer uit, maar hij wil altijd stoer. 3, 2, 1. Ik heb sowieso eten. Cheese. Je weet het, man. Ronde 9. Jullie het tegen elkaar. Hey, dit is sowieso peper. 3, 2, 1. Cheese. Dan gaat het 13, ja? Ja, ronde 10. Nee, de 20. 10. Tot 20. 13. Oké, ronde 10. 3, 2, 1. Weet je wat, we gaan tot 15. Ja, we gaan 5 een mooi rond getal. Cheese met een beetje peper. Ja, klein. Nu de helft van mijn tong brandt. Ik ga gewoon voor de grootste. Ik ga met nog een kroon. Ik ga zo in. 3, 2, 1. Cheese with a little bit pepper.
Peper. Ik sla hem met de hand. Peper. Pepper. Peper, ik wil drinken. Ronde 11. Laat het. Maar ik ga er gewoon. Ronde 11. Ik blijf erin, jullie gaan zien. 3, 2, 1. Cheese, cheese, cheese. Allemaal cheese. Jij hebt nog 0 keer peper gehad. Peppa! Peppa! Peper. Peppa! Wil je stoppen? Nee, kill. Blijf doorgaan. Ronde 12. 3, 2, 1. 1. Ik heb ook gezien hoor. Cheese, cheese. Cheese, cheese. Op het einde lik ik altijd zo op mijn vinger. Ronde 13. Ben. Wij hebben nog niet. Nog steeds peper. 2, 1. Cheese, cheese. Nee, peper. Juist die kleine zijn meestal peper. Cheese en een beetje pepper. Oké, ronde 14. Cheese. Ik zag jullie met deze maar sowieso cheese. Maar dit is eigenlijk ronde 15 hoor. Ronde 14. We doen er 1. 3, 2, 1. Cheese. Cheese. Ik weet niet meer. Cheese. Cheese, cheese. Kijk. Oké, de laatste ronde. Deze is juist altijd peper. Die lichte. Oké. Weet je? Weet je dat deze peper is? De lichte, ik geef jullie een tip. De lichte zijn meestal peper. Kijk hier. 3. Kijk, ik bluff. Ja. Kijk hier. Ik bluff ook, hoe dan mes. Bluff. 3, Tom. 3, 2, 1. Cheese. Cheese. Pepper. Ja? Peper. Ik heb nog 0 keer peper. Dus niet peper. Nu gaan we gewoon, moet je een paar pakken en dan gaan we de video afsluiten. Dit was het weer met. Dit was het weer met. Met de challenge. Oké, we gaan nu proberen, we gaan nu bluffen, gaan we er een paar pakken. En als je er een peper tussen hebt, dan moet je opdracht doen. Ja. Oké, is dat En als je jokt, dan heb je ook een opdracht. Dat is niet bij je gezegd. Oké, iedereen moet pakken nu een beetje. Nee, ik ben niet meer. water drinken. Hij gaat water drinken. Ja, nee, hij gaat water Ik ben drinken. per ongeluk dit in mijn ogen gaan. Dan ga je nog steeds verder. Het moet toch weggaan? Oké. Oh ja. Wij drie gaan het nu gewoon doen. Nee, niet wij 3. Ja, dat doen we. 3, 2, 1, go. Hey, hey. Stop. Stop, stop, stop. Ik ga even inhalen. Cheese. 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 Maar je moet een paar pakken. Hè? Ik heb het teruggepakt. Oké, dit gaan we in het eind van de video. Als je geen blauwduim in mogen doen, vergeet niet te abonneren. Hier beneden. Ik heb ook game. En tot de volgende keer. Geen ballenkluiver. Doei, tot de volgende keer.